Joert hebben we de Hienste Marathon op Smarreheide. En dat is een groot evenement worden voor het waarde hier. We hebben Joert 83 oorspanningen onder de start en waar van de morgen al 30 ruiters onder de start gaan. En die rieden Joert al jaar een rondje marathon. Een Hienste Marathon is het rijden van een traject van ongeveer 70 kilometer, 50 kilometer. En daarin verwerkt zitten een stuk wat hindernissen. En het is onder menners en de deelnemers om het kortste paard in het hindernis op te zitten. En ook de snelste route. Dat gaat al een keer op tijd. Dit is de vaardigheid. Dan maakt ze tussen de piontjes erop. En dan maakt ze ervoor zorgen dat ze geen baltje eraan rijden. Dus hier komt echt behendig iets goed om pas. Hoe sneller ze rijden, hoe beter het eigenlijk is. En als ze dan een baltje eraan rijden, ja, dan krijgen ze strafpunten. Dus eigenlijk maak je het zo snel rijden en foutloos. Dat is het belangrijkste. Ik teken in de hindernis naar wat ze rijden. En dan kan ik zien dat ze fouten maken. Maakt ze wel eens fout? Ja, zeker, zeker. En soms worden ze net door het water heen en dan hebben ze een weigering. En dan giet ik heel wat voeler als de oren, hè? Hier had ik wat meer ervaring dan de anderen. Ik ben gewoon die rijden maar per wedstrijd per jaar en ik ben gewoon die rijden heel protten. Dus die heeft vol meer ervaring en die kan ik vol hulp. Hoe gaat het ontnota? Nou, het gaat wel goed. Ja, we zijn wel tevreden. In de hinder is dit mooi. Ja, anders deden ze het niet, hè. Ze genieten ervan. En waarom moet je hem nou stoppen? We hebben nou rust. We kunnen eens even op adem komen. En dan krijgen wij ook even wat drinken. De paarden even proberen dat ze wat drinken willen. Hast du wel een berenburger niet? Ja, zeker. Ik hier Rob Tom Pilske, maar je doet het ik voor. Dankjewel, ja. Hoe is het vooral je? Ja, het gaat kriers. Boven verwachting. Maar je bent maar zien draaien. Ineke en je bent aardig vol. Ja, maar dat moet ik. Het al een beetje gas achter natuurlijk. Daar gaan we uiteindelijk voor. Het eerste doel is heel thuis. En alles in leven en zoenheid. En doel nummer 2 is Shinna trekken wat in zit qua prijzen. Nou, succes nog even. Dank je wel.